mij heel powerful, heel krachtig. Mijn ego was zeg maar, op een andere manier omlaag. Ik had meer self-love. Dus ik denk van, hé man, ik kan meer, ik ben alles. Wat ik denk is wat ik ben. Alright, we zijn hier vandaag met de Push to the Limit podcast en ik ben hier vandaag met Ryan Jacobs, de enige echte. Yes. Ja man, ik ken Ryan al een tijdje, ik denk nu ongeveer een half jaar zoiets. Yes. En ja, weet je, een aantal keer gemiet en mooie dingen, weet je. Ik zie je als een goede gast die gewoon mensen wil motiveren, net zoals ik. En dan weer op zijn hele eigen manier natuurlijk. En ja, gewoon de wereld overnemen, toch? Zeker man, zeker man. Yes. Stel jezelf anders even voor. Nou, ik ben Ryan Jacobs, op dit moment 26 jaar, geboren en getogen in Enschede. Ik denk dat de meeste mensen het niet kennen, wil je ook niet kennen. En ja man, sinds 4 jaar, 3 jaar al online ondernemer. Destijds werken in een fabriek, struggles meegemaakt en ja, nu staan we er man. Juist. Oké, sterk man. Dat is wel interessant. Oké, dus je was bezig in een fabriek. Heb je een bepaalde opleiding gedaan, school gedaan? Hoe is dat gegaan? Nou, ik heb na mijn middelbare school ben ik eigenlijk, of basisschool, ben naar de middelbare school gegaan. Mm-hmm. Tot en met de 4e leerjaar. En toen ben ik daarna, heb je de ROC en al die bullshit. Mm-hmm. Ben ik 1 keer naartoe gegaan, marketing, communicatie gevolgd. Nooit komen opdagen, je kent het wel. En ja, ik had geen motivatie. Ik bedoel, je komt op school. Ja, weet je, je weet niet waarom je daar bent. Mm-hmm. Je weet niet wat de purpose is. Het is omdat je ouders zeggen dat je daar naartoe moet gaan. Het is om je heen, betere toekomst, et cetera. Maar ja, ik had toen al een besef van, joh, ik word hier niet rijk van. Yes. Dus toen motivatie was er niet en ja, je wordt in hokjes geplaatst, dus wat ga je doen op een gegeven moment? Je gaat werken, shit jobs, ik heb fucking veel baantjes gehad. Mm-hmm. En door die baantjes heen heb ik geleerd van, dit wil ik niet man. Ik wil hier niet, ik wil niet voor iemand werken, ik wil niet dat iemand mij vertelt wat ik wel en niet moet doen. En ja man, zo heb ik die power gekregen, die purpose gekregen om vervolgens mezelf helemaal 360 te veranderen. Dat is natuurlijk niet in 1 keer gebeurd, er zijn natuurlijk veel dingen vooraf gebeurd. Maar ja man, dus ja, dat is mijn verleden op school eigenlijk. Oké, nice. En dan ben ik ook wel benieuwd, je zegt van oké, je had een bepaald, je had gewoon een bepaalde switch in je leven dat je inderdaad had, heb ik zelf ook gehad, dat ik sowieso had vanuit het systeem eigenlijk waarin je zat, dan wil je uitbreken, je bent er gewoon klaar mee. Wanneer was dat eerste moment voor jou dat je dacht van oké, ik wil hieruit zeg maar? Ja, kijk, weet je, het was eigenlijk al op jonge leeftijd was ik iemand die, ik ben enig kind en ik ben vroeger best wel verwend geweest, zeg maar. En door dat verwende gedrag, dan ben je niet gewend om verantwoordelijkheid voor shit te nemen. Dus ik kan heel goed relaten aan mensen die bijvoorbeeld op ons haten of mensen die boos doen, whatever, omdat wat wij zeggen, dat triggert mensen heel erg. Mm-hmm. En vooral mensen die niks doen en lui zijn, zoals wat ik was toen ik verwend was als kind zijnde. Je doet niks. En wat ik daarmee wel zeg maar, op een gegeven moment heb geleerd is van wanneer mijn ouders boos om me waren. Nou, ze konden alles afpakken wat ik had, want alles was van hun. Ja. Weet je, mijn vader die zei nog, en dat is best wel hard om te horen, maar ik ben blij dat hij mij zo wel heeft opgevoed. Hij zei van als je ogen dicht doet, dat is wat je hebt. Dat is niks. Het is hard, maar weet je, uiteindelijk heeft dat mij wel een bepaalde vuur gegeven van, joh, ik wil nooit afhankelijk zijn van mensen. Weet je, ik wil mijn eigen fucking shit hebben. Als ik iets, als ik het heb gefokt op, dan is het dat ik het heb gefokt op. Ja, niet, omdat mijn ouders zeggen van, dit mag wel en mag niet, zeg maar. Helemaal duidelijk, man. Oké, dat is wel interessant. Oké, maar hoe is dat verloop dan gegaan? Van, je was natuurlijk dan naar die studie, je had een paar baantjes gehad. Hoe ben je begonnen met ondernemen dan? Hoe ben je daar gekomen? Heb je een cursus gekocht? Heb je een opleiding gevolgd? Of gewoon zelf gedaan? Kijk, ik ken mijn man. Kijk, ik zat in een fabriek destijds en op een gegeven moment, ik zat op 2 banken in min. Ik was ongelukkig, ik werkte 7 dagen, stress man, alleen maar stress. En op een gegeven moment, ja toen weer nog één dag, toen kwam ik uit de nachtdienst. En uit die nachtdienst, ja bro, toen werd ik zo gek. Ik had de Fiat 500 en ik stond op 2 banken in de min. En op een gegeven moment liep ik dus uit die nachtdienst naar mijn auto toe. En vervolgens zag ik dus
allemaal mensen om mijn auto heen staan. Mm-hmm. En het gekke was daarvan is, ik denk, wat doen die mensen daar voor mijn auto? Dus wat bleek, mijn auto was van de handrem afgegaan. En die auto, die was ook destijds niet meer verzekerd. Ja. Dus alles ging door mijn hoofd en ik werd zo gek. Je bent fucking in een fabriek, je werkt 7 dagen, je hebt geen euro op de bank. Je hebt geen purpose. En ik dacht van, nee man, dit wil ik niet, man. Ik wil niet. Gewoon, op dat moment had ik zo'n realisatie besef van, what the fuck ben ik mee bezig? Ik ben fucking 22, 21 jaar. Ik ga nu stressen omdat mijn auto geknald is tegen een andere auto en ik moet dat gaan betalen. Ja, en op dat moment wou ik schreeuwen, ik wou die gast slaan die, ja, gewoon zijn auto gefixt wil hebben. En op een gegeven moment toen dacht ik van, maar kneusje dat je bent. Jij hebt dit veroorzaakt, niet hij. Jij zit in deze situatie omdat jij keuzes hebt gemaakt in je leven. Mm-hmm. Ja, en daar kwam eigenlijk die mindset shift, man. Toen begon ik op een gegeven moment boeken te lezen, YouTube-video's te bekijken, how to be successful. En bro, ik wist echt niet. Ik dacht dat het allemaal eerst nep was, weet je. Maar ja, op een gegeven moment, ik had een doel gesteld, 30 dagen habit challenge. Dat ik al mijn bad habits ging aanpassen. En ja, zo ben ik eigenlijk een beetje in deze wereld gerold, man. En toen kwam hij toevallig ook nog op mijn pad. Hij deed destijds, en dit is 2018, deed hij dropshippen. Mm-hmm. En met dat dropshippen toen wist ik nog 0.0. Ik wist niet eens hoe Word werkte. Ja. Maar iets zei mij, en dan krijg je weer naar de Power of Now, The Secret, ja. Think and Grow Rich, al die boeken. Op een gegeven moment, jij manifest, jij creëert mensen op jouw pad. En ik zag hem als een kans, zo met elkaar aan de praat gingen, want hij werkte al 3 maanden in de fabriek. Ik zag hem al heel vaak, ja. Maar zeg maar, ik sprak hem nooit. En toevallig die dag dat ik zeg maar naar hem toe ging, en kijk, ik ben zelf gelovig, ik ben christelijk. Ja. En ik bid voor het slapen elke dag. Ja. En ik bidde die dag van tevoren van God, alstublieft, laat mij goede mensen op mijn pad komen. Dag daarna, ik zie hem, we praten, goede klik, hij praat over dropshipping, online geld verdienen, boel. Ik geloofde hem en ja, de rest is history. Wauw, dat is wel, ik ben zelf ook christelijk, dus ik herken dat wel. Nice. Law of attraction, weet je, het is echt, in principe kan je alles krijgen wat je wil als je ervoor vraagt en als je natuurlijk genoeg terug kan geven, denk ik. Weet je, dus de man achter de schermen die heeft jou geholpen. Ja man, dus hij heeft mij uiteindelijk geholpen om die stap te zetten. Ja. Ben ik hem ook fucking dankbaar voor, maar uiteindelijk ben ik ook de persoon die het verder heeft doorgezet. Dus tuurlijk. Ik ben ook iemand van, als ik iets doe, doe ik het toch gewoon 300%, want ik was destijds gym fanaat en weet je, ik kom van zo'n bordje naar echt een kast en ik ga extreem als ik dingen doe, gewoon echt fucking extreem. Ja, sowieso. En ja man, dus toen ben ik daarmee begonnen en dat ging eerst echt niet goed, maar het tweede jaar, ik bleef doorgaan, bleef geloven, ik probeerde van alles en nog wat. Ik heb mijn eigen studie aangezet en toen ging het op een gegeven moment goed. Om mijn eerste 10.000 te verdienen, 20.000, 30.000. En toen begon je geld te proeven. Ja, dan wil je natuurlijk meer. Want dat is het eerste stukje waar iedereen naartoe moet gaan. Is als je nu begint, zorg ervoor dat jij überhaupt door blijft gaan tot je iets ziet. Mm-hmm. Weet je, want men gaat al stoppen na 2 maanden werk, maar zo werkt het. Ja. Kijk, dat soms heeft het 1 jaar, 2 jaar nodig voordat je eerste successen gaat zien, man. Ja, precies. Dus met dat stukje, weet je, je moet doorzettingsvermogen hebben, niks komt zomaar. Als je naar de gym gaat, kun je niet verwachten dat je na een maand kast wordt. Heeft 6, 7 maanden nodig. Ja. En men is tegenwoordig zo ongeduldig. En dat snap ik, je moet snelheid hebben, maar je moet wel geduldig zijn. Ja. Dus zodoende, ja, toen op een gegeven moment, tweede jaar ging lekker, kreeg smaak te pakken, maar toen kreeg ik ook weer mijn nodige tegenslagen natuurlijk. Ja. En dat heeft mij ook weer heel veel dingen geleerd. Ja. En heeft mij uiteindelijk die switch gemaakt richting het businessmodel wat ik nu doe, man. Ja, maar dat is heel interessant. En voor de kijkers, wat doe je nu precies? Ja, dus nu ik zit in de e-commerce, ik doe geen dropshippen, maar wat ik doe is dus branding. Ja. Maar branding, ja, wat is branding? Is eigenlijk een merk opzetten. Simpelweg, het is geen businessmodel, het is gewoon een merk opzetten. Dat is, kijk naar Coca-Cola, kijk naar elke grote brand. Ja. Dat zijn merken. En daar moet iedereen in de e-commerce naartoe, weet je. Kijk bijvoorbeeld, als jij een YouTuber bent, jouw brand is jouw naam, weet je. Als jij een influencer bent, jouw brand is jouw naam. Maar als jij een product hebt, dat is jouw brand, zeg maar. Mm-hmm. En dat moet jij weten te verkopen. En het probleem is alleen met branding van tegenwoordig is, je kan het niet met alleen een logo doen. Je kan het niet alleen met een simpele tekst, simpele foto's, weet je. Ik kom veel meer bij kijken en ja, weet je, ik heb mij daarin wel heel sick onderscheiden. Ik heb ook toevallig, ik heb straks een afspraak en ik heb wat samples mee. Dit is een heel groot project van mij.
laat ik jou straks even zien, niet in de camera, maar dan wil ik jouw reactie zien wat jij vindt van hoe ik dingen brand. Want ik ben van mening dat ik qua branding een van de beste strategieën heb. Ja. Ik weet dat ik gewoon van uniekheid houd en ja, ik weet ook gewoon wat ik verkoop, dat zelt ook gewoon fucking hard. Lekker man, dat is mooi om te horen. Thanks. Dat is mooi om te horen. Dus je hebt echt een eigen strategie, ja. Heb je... Dus ook niet van een cursus of iets, allemaal zelf bedacht, zelf ontwikkeld met wel inspiratie van grote merken natuurlijk. Ja, precies. En daar help je nu ook anderen mee? Ook andere mensen mee, yes. Leuk man, hoe loopt dat? Ja goed man, we zijn dus nu afgelopen half jaar begonnen. Ja. Afgelopen half jaar bijna meer dan 100 mensen ingestroomd. Ja. Ik ben er nog niet echt proactief mee bezig geweest. Nee, maar nu ik zie dat ik van de 100 mensen al meer dan 38 echt succes hebben geboekt. En dan praten we echt over 10.000, 20.000 euro per maand winst. Dat is lekker, ja. Met een paar uitschieters die meer dan een ton draaien. Weet je, dus dat is al een goed gevoel dat je ook het bij anderen kan doen dan alleen bij jezelf. Nice man. Nice man, dat is goed om te horen. Oké, dus je bent nu eigenlijk volop bezig met branding. En dat was met influencers toch? Ja, man, juist. Dus met influencer branding. Dan heb je nu coaching business. Yes. En waar ik dan altijd benieuwd naar ben, je bent dan nu op een bepaalde plek. Waar zie je jezelf over, laten we zeggen, 5 jaar? Ja, 5 jaar weet je. Kijk, ik heb grote plannen, grote goals. Het liefst wil ik zo snel mogelijk een miljardair worden. Als het 5 jaar kan het over 5 jaar. Ja. Ik wil heel graag op de beurs staan en al dat soort shit, weet je. Ik wil gewoon echt een big company hebben, weet je. Dus niet alleen maar snel geld, whatever, maar gewoon echt iets voor de long run. Yes. Maar daarnaast wil ik ook gewoon veel doen voor andere mensen, man. Dus met geld komt er ook natuurlijk tijd vrij. Met tijd en geld kun je weer heel veel dingen doen voor anderen. Klopt. Dus ook veel meer andere mensen kunnen helpen. Misschien een goede doel starten. Andere land, ik wil graag in Amerika wonen, dus dat is ook echt een goal wat ik heb, man. Oké. Mooie dingen, man. Thanks. Oké, ja, kijk, weet je, ik denk wellicht kennen kijkers je van het programma Boos. Ja, weet je, dat is natuurlijk ook iets, zijn tegenslagen geweest. Je bent nu, in mijn ogen, als ik je vergelijk met de jongen die ik toen zag, of de man die ik toen zag, of jongen eigenlijk, hoe je het ook wil zien. Ja. Is een heel andere persoon dan nu. Thanks, is echt een persoon die echt voor succes gaat, die echt value levert. Kijk, weet je, altijd als mensen, want ik bedoel, jij hebt best wel controversiële content, weet je. Content waarbij mensen zich getriggerd kunnen voelen en ook veel reacties daarop. Maar elke keer als ik dan zie van, oh, je bent een oplichter, je bent dit. Wat ik ook wel eens naar mijn hoofd krijg, dan denk ik van, oké, waarom zijn we nou niet opgesloten, weet je wel. Want dat is ook niet, als je echt een oplichter bent, dan loop je niet overal vrij rond. Dus dan denk ik bij mezelf, oké, dat is opvallend. Om daar even op terug te komen, want je bent nu echt een heel ander mens, heb ik het gevoel. Hoe heb je dat een beetje meegemaakt? Als je daarop terugkijkt, je zei al van, ik heb er heel veel van geleerd, van de tegenslagen. Kan je daar wat meer over vertellen? Ja man, kijk, Canafiel ging gewoon keihard en ik heb denk ik gewoon de game op zijn kop gezet daarmee, want ik kwam uit het niets. Weet je, ik kwam in één keer iets wat mensen niet kenden, het was onbekend, het was in één keer een hype geworden. En ik heb mijn strategie heeft gewoon gewerkt, weet je, mensen kunnen lullen wat ze willen, maar die shit heeft gewoon gewerkt. Alleen, ja, de fouten daarin is, ik ging ook weer met een persoon die te je weet met wie. On outside of the box. Juist, en die guy, weet je, hij is verder een goede gast, ik heb nog wel eens contact met hem, maar die influencer heeft een bepaalde naam en het ging niet persoonlijk om mij, maar het ging meer om hem. Ja, en precies. Men wist niet eens dat ik daarachter zat. En ja, wanneer daar de vergrootglas op komt en men wil dat natuurlijk beneden, want ze zagen het succes, het ging echt hard. En ik heb ook gewoon vernomen van mensen in die wereld, in de influencerwereld, dat er dus gewoon iemand was die gewoon inside Tim heeft, connect Tim Hofman en zegt van, yo, check dat, maak het kapot, weet je. En het was eigenlijk geen aanleiding om een show te beginnen, want als je gewoon terugkijkt naar de show, de aanleiding was dat er een anonieme bellen heeft gebeld en heeft gezegd, hey Tim, dit, ik vind het een beetje raar, kun je dus checken. Ik had geen eens boze klanten, dus daarom zeg ik, mensen die mij oplichten noemen, weet je, bouw wat hersens eerst op, check iets voordat je je oordeel hebt, want er was niemand opgelicht. En kan het werken toch? Van, als je dan zoiets zegt, kan het wel argumenteren. Dus ik vind dat wel, dat knaagt mij tot de dag van vandaag nog wel, omdat ik vind het een beetje onrecht. Maar goed, weet je, dat zijn de dingen waarmee je moet dealen in het leven, man.
Maar dan vind ik het ook wel weer interessant, want dan komt ook mijn volgende vraag van, heb je er spijt van? Heb je er spijt van dat het gebeurt? Want je zegt dat het knagen. Ik heb gespijt dat ik mijn kop heb laten zien. Ja, precies. Kijk maar naar de show van Boris waar mensen niet op beeld komen. Je hebt geen beeld, je weet niet wie het is, je vergeet het. Maar ja. Je kop vergeten ze nooit. Ja. En heeft de ene kant een voordeel, de andere kant ook weer een nadeel. Mm-hmm. Mm-hmm. Want ik ben liever een beetje die ghost. Weet je, ik hou ervan dat mensen niet echt weten wat ik doe. Ja. Omdat het is toch meer kwetsbaarheid en vooral met social media tegenwoordig. Ja. Mensen willen alles weten over je. Klopt. Helder man. Hey, oké. Nee, dat is helder. Ja, ik bedoelde meer ook dat kragende gevoel van dat je dat dan weer juist omzet in succes. Ja man, zeker man. Dus daardoor ben ik daarna meer harder gaan pushen. In het begin was ik echt, ik wist bij geen raad wat ik moest doen op dat moment. Kijk, ik was niet bang, maar het waren meer de mensen om me heen. Team die ik had op dat moment. Mensen waren bang, is natuurlijk van slag en al die dingen, ook die influencers. En dan is het heel moeilijk om. Je bent dan meer hun aan het sussen dan dat je bezig bent met fuck die shit, man. Want ik ben iemand fuck die shit. Ja, sowieso. Maar als jij wordt meegeslid in die dan ga je ook in één keer Ik zou misschien bedoelen. Maar goed, daarna uiteindelijk mezelf herpakt en alleen maar harder gegaan, man. Ja, man. Dat is lastig natuurlijk. Dat is heftig. Ja, man. Hey, denk je dat alles wat je hebt meegemaakt je heeft gebracht tot de man die je nu bent? Wat je ook vaak hoort in succes toch? Ja man, maak je mee, dat maak je mee. En je komt wel tot een bepaald persoon uiteindelijk. Je bouwt een bepaalde persoonlijkheid op en tegenslagen maak je de man, denk ik. Ja, ik denk what doesn't kill you makes you stronger. Yes. Weet je, ik bedoel, als je niet tegen die tegenslagen kan, dan kun je niet verwachten dat je succes gaat boeken. Yes. Sport of life, man. Als jij naar de gym gaat en je groeit niet of je blijft maar dik, yeah. Je moet je gameplan veranderen, snap je? Cool. Weet je? Je kan niet hetzelfde doen en verwachten, oh nu gaat het wel werken, oh God is met mij. Nee. Weet je, God is met mij als jij door die fucking tegenslagen heen gaat. Ja, maar men is tegenwoordig een beetje soft, man. Weet toch ook bijvoorbeeld de uitspraken die ik doe of jij doet, maar ik wil een message uitbrengen en mensen voelen zich heel snel aangevallen tegenwoordig. Omdat men weet dat ik de waarheid spreek. Alleen, kijk, ik bijvoorbeeld, als iemand succesvol is dan mij, bijvoorbeeld Vasco, hè, die man heeft 7 miljoen of zoiets gedraaid met NFT's binnen een dag volgens mij. Ja, klopt. Maar als die man tegen mij zegt van, yo Ryan, waar de fuck ben je mee bezig, sukkel dat je bent. Juist. Ik zeg Vasco, oké, hoe moet ik die NFT's? Je hebt gelijk. Ja. Weet je, maar men die begrijpt dat niet, weet je. Als iemand beter dan mij, succesvoller dan mij zegt, waar ben je mee bezig? Je bent een sukkel, ben ik een sukkel klaar. Mm-hmm. Hij heeft waarschijnlijk iets wat hij weet, wat hij niet weet, wat als ik dat wel ga doen, dat mij ver gaat brengen. Precies. Omdat ik te arrogant ben, omdat mensen te arrogant zijn, mensen zijn te lui, waardoor ze zich aangevallen voelen, omdat ze weten dat ze niks doen. Ja. Ze weten dat ze wel kunnen, ze weten dat wij gelijk hebben. Ja. Ja, 100%. Je hebt echt gelijk. Ja, kijk, dat is het, weet je. We hebben allebei wel content waarbij je kan zeggen, oké, de maatschappij, de normale maatschappij raakt zich getriggerd ervan. Maar je weet ook, als je bijvoorbeeld even doorklikt op het profiel en geen haat naar de mensheid hoor, maar als je dan doorklikt naar het profiel, dan zie je gewoon zo'n gastie die elke weekend zit te feesten en die gewoon, zijn ding doet. Maar dan denk ik ook van, ja, oké, kijk, wat heb je nou eigenlijk te zeggen als je daar ook een gesprek mee aangaat? Ze hebben eigenlijk gewoon niks te zeggen, snap je? En het enige wat wij willen doen, ik denk dat ik dan ook voor jou spreek, is dat we mensen willen helpen, we willen value leveren, want we weten dat het ons heeft geholpen, snap je? Yes. En dat doen we dus op deze manier. Ja, ik denk dat heel veel mensen in de maatschappij getriggerd raken, maar dat we wel echt facts brengen. Ja man, zeker man. Ja man, mooie dingen. Mensen zijn weer wild aan het bestellen. Ja, dat is mooi. Kijk, dat is het mooie natuurlijk. Je zit hier en wordt geld verdiend. Weet je. Ja, dat is zeg maar waarom je e-commerce moet doen. 100%. Weet je, ik bedoel, niks is fijner dan dat je gewoon chillt. Je zegt je ding en je wordt geld verdiend. Weet je. En ik snap nog steeds dat heel veel mensen daar. Ik snap het wel, want kijk, als je niet in die wereld zit, dan begrijp je, denk je van ja. Hoe dan? Weet je, hoe kan je zitten geld verdienen? Ja. Zitten geld verdienen? Hoe? Ja. Maar dat dacht ik ook, weet je. Maar je weet het pas als je het doet. Mm-hmm. Dan pas kom je erachter. Je kan geen oordeel geven als je het nooit hebt gedaan. Klopt. Weet je, hoeveel mensen zeggen, ja, het is allemaal fake. Oké, ja, maar heb je het gedaan? Nee. Precies hoe je bent dan. Verkeerd advies. Ja, precies. Juist.
Nice man. Hey, een heel ander iets, maar waar ik heel erg benieuwd naar ben. Kijk, je bent natuurlijk een ondernemer, je bent volop bezig. Investeer je ook in jezelf? Ga je wel eens bijvoorbeeld naar een... want je zegt nu ook Amerika, vind ik ook heel interessant. Maar bijvoorbeeld, ik zeg maar Tony Robbins en Jordan Belfort. Pak je wel eens trainingen op bepaalde dingen waarin je nog door wordt opgeleid, om het zo maar te zeggen? Heel gek, nu nog niet. Mm-hmm. Ik denk dat ik van mening ben dat wat hun zeggen, dat ik het allemaal wel weet. Klinkt heel arrogant. Ik heb ook echt één specifiek persoon waar ik echt naar luister. Dat is echt alleen Grant Cardone in de zin van motivatie en pushen. Ja. Dat heeft me echt veel geld opgeleverd, puur door zijn boek 10X. Ja. Recommend ik aan iedereen. Als je echt man wil worden, moet je naar die guy luisteren. Ja. Klaar. Je moet niet te veel informatie hebben. Je moet niet van duizend en één coaches dingen gaan leren. Je moet gewoon één specifiek persoon pakken die bij jou past. Mm-hmm. En daarna je eigen spin eraan geven. En ik zou meer een Cape Grant betalen puur om dicht bij hem te zijn. Om hem als netwerk te gebruiken uiteindelijk. Weet je, als ik hem dan op een gegeven moment 2 ton moet leggen. Ja. Maar hij wordt wel een connect van mij. En ik kan hem ook wat aanbieden dan alleen geld. Ja, dan zou het een goede investering zijn. Maar ik denk voor nu... Wat is een goede investering om te doen? Is gewoon, ja, weet je, als je geld wil verdienen, begin een business model, weet je, en ga op je bek. Zie dat als leergeld, investeer in een cursus als je meer verder wil komen. Maar ik zou, ja, dat eigenlijk, man. Ja, precies. Ik zou meer investeren in opportunities, meer investeren in dichterbij komen bij opportunities dan investeren echt in, ja, een guru die mij mindset leert, zeg maar. Kijk, ik ben meer van praktijk en gewoon, ja, ik wil gewoon geld verdienen. Mm-hmm. Nou, mindset ken ik al, maar ik kan begrijpen, iemand die misschien nog geen mindset heeft, die moet sowieso eerst zijn mindset aanpassen, weet je. Ik kan niet met een pannenkoekmentaliteit de business instappen. Je moet wel eerst die shift hebben gehad, klopt, wat ik heb gehad. Klopt. Maar ik kan daar ook niet te lang in hangen, weet je. Heel veel mensen die blijven heel erg hangen in dat zweverige, weet je, mindset, positief, dit, dat. Weet je hoe vaak ik... Business is soms negatief, man. Weet je, het is fucking negatief. Weet je, het is geen prex, het is geen leukigheid. Ja. Juist. Ja, man. Je hebt gelijk. Klopt. Ja, business is ook niet leuk, weet je. Het is... af en toe moet je gewoon dingen doen die zijn... Het is soms echt gewoon kut, man. Ja, het is ook gewoon... Ik sta ook wel eens op dat ik denk van... Ja, ik heb er geen zin in. Maar ja, je moet. Je moet toch, want je moet overleven. Je moet aan de bak. Juist. Als je nu stil gaat zitten, dan komt niet goed, zeker met de inflatie en zo. Ja, man. Hey, en, maar dan kom ik ook weer terug eigenlijk op Amerika. Ik ben ook wel heel benieuwd naar, want je zegt ik wil graag in Amerika wonen. Wat is daar de drijfveer van en waar zou je dan willen wonen? De grootheid, man. Kijk, ja, Amerikanen denken groot, hebben grote visies. Hier in Nederland, no offense naar Nederland, maar gewoon hier denkt iedereen klein. Kijk, als je daar een raasje is, dan komt 10 jaar hier en doet iedereen het hier. Ja. Nou, wordt het allemaal uitgemolken, weet je. Daar zijn, en in Amerika heb je echt, kijk naar Elon Musk, kijk naar Jeff Bezos. Dat zijn allemaal creators, mensen die iets van niks creëren en in die omgeving wil ik zijn, man. Juist, oké. Ik wil die power, ik wil gewoon die Amerikanen. 10x mindset. Ja, man, weet je. Kijk, Amerikanen zijn wolverig. Dat zijn hele wolverige mensen. Ik ben ook heel wolverig. Juist. Hier in Nederland is het heel politiek, weet je, je hebt mensen die heel wolfgegriet zijn, maar die moeten het heel politiek doen. Ja, ik hou daar niet van, ik wil gewoon to the point zijn, weet je, van oké, kom je naar mij toe, oké, ja, ik kan wel zeggen, ja, je leert, je wordt, als je door blijft zitten, word je succesvol. Yo, jij komt de man dat je geld wil verdienen, ja, we doen zaken omdat het geld, dan luister wat ik zeg en hou je mond verder. Ja. Nee, maar je moet weer hun gevoel, je moet aan. Ik snap precies wat je bedoelt, veel te links eigenlijk. Ja, man, ik hou daar niet van, man. Ja, je hebt daar echt wel, kijk, je hebt daar ook wel heel veel politiek correctie, maar je hebt daar echt heel erg van all in or nothing, juist, weet je wel. Juist. Ja, dat is wel goeie. En waar zou je willen zitten, of weet je dat niet? Misschien New York, Miami of LA, man. Ja, dik, gewoon de steden. Gewoon waar het meeste geld is en ja, waar geld het meeste adem, zeg maar. En ook wat past bij mijn niche. Helder. Nice, man. Hey, en ja, waar we het net ook al over hadden, we hebben het ook al heel veel over controversialiteit, of hoe je het ook wil noemen. En dat we veel reacties krijgen van mensen die een beetje haat. Ik denk dat wij eigenlijk een van de weinigen zijn. Daarom is het leuk dat we het erover hebben. Maar wij zijn denk ik een van de weinigen in de coaching slash cursus space die eigenlijk echt een soort van
reëel zijn. Want ik denk dat er heel veel van die gurus zijn die als gurus worden gezien die gewoon puur ja, het binnen de richtlijn houden van politieke correction. Ik heb ook gewoon scheid, jij hebt ook gewoon scheid. Hey, en wat daar denk ik ook heel erg bij komt kijken is je kijk op school. Ben ik ook heel benieuwd naar. Wat is je kijk op school? Kijk, als je dokter wilt worden of advocaat en dat is echt jouw dream. Ga naar school, je kan alleen maar dat doen met school. Ja. Maar als jij niet weet waarom je naar school gaat en je bent 4 jaar verder op je opleiding en je weet nog steeds niet wat je wilt, stop ermee, man. Juist. Ik bedoel, met e-commerce kun je binnen een half jaar geld verdienen. Ja. Als niet sneller. Weet je, ik denk dat school gewoon een oude systeem is wat destijds goed werkte en wat ook een verdienmodel is natuurlijk. Het is gewoon een verdienmodel van de overheid, weet je, je gaat uit school, je hebt een studieschuld, daarna weet je, je gaat een huis kopen, je hebt alleen maar schuld. Ja. Die mensen snappen niet, oh ik ga een huis kopen. Ja. Kerel, welke huis man, die huis is voor jou. Yes. Dat huis is letterlijk een hypotheek wat je afbetaalt, gewoon een lening. Oh ja, maar dan kan ik het verhuren. Ja, voor 200 euro per maand. Wow, je hebt nu echt passief. Mensen snappen niet dat dat niet de game is. De game is om fucking cash te maken. En ja, wanneer je 20 miljoen hebt en je kan op een gegeven moment 100 panden kopen en je hebt dan per maand 300, 400 euro, oké. Dan praat je over cashflow. Maar je praat niet over cashflow als je 1 pandje hebt. En, weet je, en zo denken die middle class people van, oh ja, weet je, dan heb ik huisje, boompje, beestje, 2 leaseauto's voor de deur. Ik kan 2 keer op vakantie, cool. Ik heb het gemaakt. Ja. Je bent hier, je hebt de vinger in je reet gekregen. Ja, klopt. Dus dat is mijn kijk op school. Het is een funnel, het is een systeem waar je in wordt geleid. Waardoor jij wordt geïndoctrineerd van hoe hun leven werkt, de maatschappij. Maar dat is om jou juist klein te houden. Ja. Weet je, vraag iedereen op school, wat doe je, waarom ben je hier? Ik denk dat 9 van de 10 geen antwoord kan geven waarom ze daar zijn. Waarom ze daar echt willen zijn. Yes. Hoeveel mensen switchen van opleidingen, tegen geld wegleggen, boeken, dit, dat. Is eng, man. Maar ja, als jij als persoon daarvoor faalt en... maar ik kan ook wel begrijpen dat het moeilijk is, man. Ik bedoel, je hebt je ouders. Heel veel mensen hebben niet de controle over, ja, als je bij je ouders woont. En je ouders zeggen van, joh, je gaat naar school. Hoe kan je daar tegen nee zeggen? Dat is moeilijk. Dus ik kan ook begrijpen dat het voor mensen heel moeilijk is om... daaruit te komen, man. Want het is ook meestal niet de vrije keuze, het is meestal een gedwongen keuze. Ja. Dus ik wil daar ook niet te hard op mensen gaan, maar probeer wel nu van de tijd mee te genieten. Want nu heb je de kans, kijk naar jezelf, je bent 19, je reist de wereld rond. Toen ik 19 was, durfde ik niet over te dromen, man. Ja, zat ik met mijn vrienden moeilijk te doen hoe we een vakantie naar Alanya voor 200 euro moesten financieren. Ja. Van 19 jaar. Ja. Weet je, jij gaat naar Bali, Dubai, weet ik veel allemaal. Ja, precies. Daar mag je helemaal trots op zijn. Sowieso. Maar ja, jij hebt die stap gezet en sommige slaaphoofden, die misschien niet kijken, die doen het niet. Die kijken alleen, ja. Dat is het, man. Ja, dat is ook zo, weet je. Je kan naar dit kijken, weet je. Je vertelt heel veel feiten. Maar je kan naar dit kijken en denken van, ja, hij heeft gelijk, Maar ja, als je dan nog steeds niks mee doet, wat de fuck heb je ernaar? Ja, dan heb ik liever dat je niet kijkt dan dat je gaat werken. Precies. Dat mooi gezegd, man. Thanks. Ja, weet je, ik vind school een lastig iets, weet je. Ik hoor ook vaak als ik echt advies geef, weet je, hoe jij dat ook doet, van ja, eigenlijk is het gewoon een scam, want ik geloof dat school wel een scam is voor de meeste mensen. Het is gewoon een scam systeem, het is ook weer een systeem, maar als je echt eruit wil breken, dan moet je dat doen. Het is ook gewoon in de matrix, snap je? Dus ja, kijk, uiteindelijk, mensen kunnen zeggen van ja, hij praat onzin, maar het zijn wel feiten. En wat jij ook wel zegt van ja, als je ouders hebt, die laat jou eigenlijk geen keus, dan is het wat lastig. Dat is moeilijk, man. Maar hoe kijken jouw ouders daar naar als voorbeeld? In het begin ben best wel streng opgevoed in de zin van, ik heb 8 jaar motocross gedaan. Ja. Ik zat te vroeg naar bed, ik had discipline, ik mocht niet laat naar buiten, etc. Dus ik ben best wel strikt opgevoed en zeg maar, ook met school, dan was er een rapportvergadering. Dus mijn ouders naar school en ik was altijd fucking bang omdat ik weet dat ik shit had gedaan. Ja. Ik kreeg weer een preek thuis en dat is elk jaar hetzelfde. En ja man, ik vond het gewoon kut en je wordt ook bestempeld als je niet goed doet, word je bestempeld als dom, zeg maar. Dus wat ook kut is en dat ervaar ik zelf is, je voelt je altijd minder. Weet je, als jij VMBOK hebt gedaan, je voelt je minder omdat misschien jouw neef die heeft HAVO gedaan en die wordt geprezen in de familie. En jij niet. Je wordt gezien als een zwarte schaap en als niks, niets, net, whatever. Waardoor je ook al met een gezicht omlaag die zo ook door het leven gaan. En waardoor ze ook het verkeerde kant op gaan. Omdat zij niet
ze hebben geen self-esteem. Dat wordt al heel snel naar beneden gedrukt. Ja. Omdat je ouders en de society jou in hokjes plaatst. Van, als je kade doet, ben je dom. Als jij T doet, ben je wat slimmer. Als je haven doet. En dat is ook weer een systeem om mensen in hokjes te plaatsen. Mm-hmm. Waardoor dat jouw personaliteit creëert. Net als met ADHD, depression en al die shit. Je wordt in hokjes geplaatst. Mentale problemen. Juist, en dat is natuurlijk een heel goed verdienmodel. En daardoor controleer je mensen ook. Juist. Het is gewoon een heel systeem wat de Matrix. De Matrix systeem is dat eigenlijk. Ja, de Matrix. En ik ben daar toen uiteindelijk door uitgebroken. En het is wel een mooi verhaal, omdat ik. Mm-hmm. Destijds in aanraking kwam met wiet en ik recommend om niemand om wiet uiteindelijk te doen. Ja. Maar dat was mijn experience, ik deed het anders op een andere manier. Ik deed het echt met een vaporizer. Mm-hmm. En ik kreeg toen in één keer een wake-up moment. En ik kon in één keer door alles heen kijken, door de hele matrix heen kijken van bro, what the fuck is dit allemaal? En dat was gek en daardoor, eigenlijk door die shit, heb ik een hele andere inzage gekregen in het leven, man. Mm. Dus dat was mijn eerste breakthrough moment uit het systeem. Wow. Puur mentally, zeg maar. Wat voel je dan? Want dat kan me echt. Ik voelde mij heel powerful, heel krachtig. Mijn ego was ook, zeg maar, op een andere manier omlaag. Ik had meer self-love. Ja, precies. En ik denk van, hey man, ik kan meer, ik ben alles. Yes. Wat ik denk is wat ik ben. Yes. En ik denk dat eerst mensen daar heel erg naar moeten gaan. Ja. Van, kijk naar jezelf, jij kan meer, mensen kunnen zoveel, maar ze worden gelimiteerd door die hokjes, door die mensen om hun heen die zeggen je kan het niet, vrienden die zeggen je bent een sukkel, je kan toch niks, je bent slecht in dit, weet je. En bijvoorbeeld Jim heeft ook veel gedaan, omdat ik toen van een bordje naar op een gegeven moment de kast ging, dat ik zelf gedaan, waardoor je die zelf confidence krijgt. Je moet bepaalde dingen bereiken en hebben gezien. En ook die wake-up hebben van, joh, weet je, het is allemaal een leugen. Al die bestempelingen van niveau, school, je ouders die zeggen dat jij dit en dit bent, is allemaal bullshit. Mm-hmm. Jij bent wat jij denkt wat jij bent. Juist. Als jij denkt dat jij een miljonair bent, dan ben je dat, dan voel je dat. En dan ga ik acten als dat. Weet je, een voorbeeld is vroeger, toen ik net bezig was. Op een gegeven moment, ik had een slechte habit van chicks. Ik hield altijd van vrouwen, et cetera. En dat was een grote afleiding. Op een gegeven moment begon ik na te denken, oké, een miljardair, iemand die echt een miljardair is. Zou die nou hier fucking zijn tijd verspillen aan een paar chicks in de DM's? Mm-hmm. Denk je dat hij daar tijd voor heeft? Snap je? En toen ik zo begon te denken, kon ik die shit ook gewoon heel makkelijk wegschoppen van, bro, what the fuck, wie de fuck zijn hun? Dat ik mijn tijd aan hun ga verspillen. Mm-hmm. Weet je, ik bedoel, ze leveren mij geen geld op. Ze leveren mij verder geen plezier op. Alleen maar één keer dit en dan is het klaar. Ja, ja, maar dat is wow, weet je, is dat your life accomplishment? Nee. Dat ik een paar gare chicks heb gebald die Pietje op straat ook zou kunnen ballen. Yes. En ik denk dat door wat ik zeg, die mindset shift, als jij je voelt als een miljardair of een miljonair. Yeah. En je gaat je versplaatsen in hun schoen, dan act je ook op die manier. Dus ja, je bent wie wat je denkt. Juist. Ja, mooi gezegd, man. Wat je zegt, eigenlijk zoveel mensen die alleen maar bezig zijn met chase, chicks, alleen maar daar achteraan en dan alleen maar tijd verspillen eigenlijk. Je kan je ook gewoon focussen op de grind, want miljonairs doen dat ook. En je hebt gelijk, op een gegeven moment ben ik dat ook gaan doen. Ik ben gaan denken van, weet je, ik kan wel denken als er niets met, maar ik moet gewoon denken als een miljonair. Ik moet gewoon denken als iemand die zo ver is, want dan ga ik dat ook creëren. Juist. Mensen vergeten dat, maar dat is letterlijk the way to go. Ja, en dat zie ik ook gewoon bij jou terug, weet je. Ik bedoel, je hebt de bal om naar Dubai te gaan, je hebt de bal om connecties op te bouwen. Maar heel veel mensen van jouw leeftijd, vooral met social media, die hebben niet eens de self-esteem om tegen iemand te praten. Ja, een bekende guy. Vinden ze allemaal eng. De anxiety level is tegenwoordig zo hoog. En klopt, ja. Dat jij dat wel doet, weet je. Ik vind dat jij een master bent in netwerken, man. Ja. Ik bedoel, dat is iets wat ik nog moet leren. Ik ben heel slecht in contact onderhouden, mensen connecten, et cetera. Ik ben best wel een introvert. Heel veel mensen denken dat ik heel extrovert ben, maar ik ben juist meer in mezelf. Ik zou wat je bedoelt. En ik zou juist wat meer met mensen willen connecten, omdat men ziet ook één kant van mij, weet je. Dat geschreeuw, dat gehoor. Ja. Terwijl ik ben eigenlijk een guy, ik ben heel down to earth, heel humble, heel
gunnend, weet je. Ik gun iedereen eigenlijk, ook bijvoorbeeld jou, als ik jou elke dag zie. Ik denk van, hard man, die jongen is 90, kijk wat hij allemaal doet, weet je. Terwijl je genoeg jongens hebt, die zouden zeggen, kijk die Alex, dan fucking chap dit, dat genoeg, doet hij. Waarom zegt hij dit, waarom, weet je, hij lult, hij liegt, weet je. Zo, maar zo gaat dat altijd met mensen die het ook minder doen. Ja. Die zeggen dat meestal, die voelen zich meestal aangevallen. Ja. Of die voelen zich niet comfortabel met hunzelf, man. Ja. Dus daarom kun je alleen maar trots zijn op wat jij nu doet. En ik vind het mooi dat je dat ook dan weer teruggeeft aan de mensen die naar je kijken. Man. Thanks man, ik waardeer dat heel erg. Ja, maar wat je zegt, man, het is gewoon met netwerken, het is gewoon echt scheid hebben. Wat je eigenlijk in alles doet, is eigenlijk gewoon hetzelfde. Gewoon ja, scheid hebben, gewoon denken van, hey, ik zie iemand. Hier bijvoorbeeld, heel grappig, maar wij in Ibiza waren we. En toen kwam Mike Furson tegen, misschien ken je wel. Ja, ik ben met hem in Dubai wel geweest. Ja? Ja, man. Geef me zo wel, ik geef wel straks nog wel een verhaaltje daarvan. Dat is wel leuk. Ja, maar bij hem, dat is wel grappig dan. Maar wij waren daar, wij zagen hem daar zo. En ik was met zo met een mattie, die is ook helemaal fan van hem. En zo, oh my god, Mike Furson. Ik zeg zo, ja man. Dus op een gegeven moment, hij komt zo onze kant op, want hij loopt weg. En er is een feestje om de hoek. Ik weet niet of je Ibiza kent, maar Blue Mart. Ja, ja, ja. Ja, dus dan heb je daar eten, daar het feest. Dus op een gegeven moment, hij komt zo langs. En hij spreekt hem zo aan en we maken even wat foto's. Toen dacht ik, ah, vet, weet je wel. Maar ja, ik bedoel, je ziet zo iemand en dat is leuk. En het is natuurlijk, je moet scheid hebben om wel daarop af te gaan. Maar daarna, het is leuk om zo iemand, zeg maar, te hebben gesproken. Maar daarna moet je wel blijven connecten met zo'n persoon. Klopt. Anders heb je er niks aan, snap je? Ik had het laatst dus ook Vasco op de podcast. Maar daarna moet je wel contact met juist. Anders heb je niks aan het netwerken. Juist, man. Maar toen hadden we daarna, zeg maar, hadden zij, waren naar de VIP-club afterparty. En wij dachten, we willen gewoon naar die club. Niet om hem, maar we willen daar ook in. Want dat was wel lijp. Dat was de eerste after. Dat was ook mijn eerste keer in Ibiza. Dus toen, wij waren daar zo. En toen kwamen we op een gegeven moment in de club, hadden we wat gedronken. Toen op een gegeven moment zag ik zo Mike Furson daar zitten. Ik dacht van, weet je wat, fuck it, ik ga gewoon op hem af. Toen ging ik gewoon op hem af, ging gewoon met hem lullen. En toen is daar uiteindelijk, heb ik gewoon gezegd van, ja, zullen we een podcast doen, weet je wel. Dat geef ik nu ook vrij. Ik heb dat eigenlijk niks over gedeeld, omdat het niet is doorgegaan uiteindelijk, snap je? Dus dat vind ik heel kut eigenlijk. Maar ik had wel gewoon, zeg maar, de ballen. Ja, hey, weet je wat? Juist, je had jouw opportunity gepakt. En hij kon op dat moment ja zeggen, wat hij misschien toen deed. En misschien door omstandigheden niet. Maar als je niet had gedaan, wist je zeker dat het altijd mee, snap je? Dat zei ik ook tegen die man. Je bent op dat moment uit die comfort gegaan. Juist. En je dacht van, fuck it, bitch, ik heb niks te verliezen. Weet je, ik bedoel, hij is geen god. Hij is ook een mens. Maar je kan hem goed gebruiken voor jouw podcast. En hij kan weer value geven aan wat in de mensen hier in de community. In Nederland bijvoorbeeld. En grappig voorbeeld is, ik heb hem toen ook ontmoet in Dubai. Eerste keer Dubai toen heb ik hem gezien. Yeah. Leuk praatje, ook fotootje meegemaakt en ik volgde die al jaren. Yeah. Mm. En toen zeg maar het derde jaar dat ik in Dubai was, zag ik hem weer en toen was ik met een Range Rover en ik zat toen net naast hem geparkeerd. We gingen samen naar de gym. Dus ik zei, hey Mike, en hij kende me nog. Hij zei, hey man, maar ik deed heel relaxed van, hey man bro, what you going to train, dit, dat. En zeg maar, hij werkt met iemand, dus hij is een influencer. Cameraman. Juist, nee, hij is een influencer. Ja, ja. En hij heeft ook een brand. Ja. En er is iemand die dezelfde model doet. Ja, precies. Met hem, weet je. Dus ik vroeg hem meteen van, hey Mark, you know the guy you're working with, he's Sean, right? En hij zei, yeah man. Ik zei, how is the business working? Dus hij vertelde mij gewoon ter plekke hoe hun verdeling was en hoe het systeem met hun werkte. Dus ik heb al uit hen ook gewoon weer informatie getrokken dat ik weer kon toepassen op mijn eigen shit, zeg maar. En daarna ook heel relaxed kon, let's train together, hele open guy. Ja. En ja, als je ook gewoon relaxed bent tegen die mensen, weet je. Dat kijk, voor mij is niemand staat boven mij, zo zeg ik het altijd. Maar dat is het. Je moet ook niet als fanboy komen, weet je. Je moet gewoon als een confident guy komen van, jij bent ook in Ibiza, ik ben ook in Ibiza. Ja. Weet je, we zijn gewoon hetzelfde. Jij zit niet in jouw slaapkamer, jij zit in Ibiza, dus weet je, je bent jong. Je komt waarschijnlijk straks verder dan hem en zo moet je zo zie ik het ook. Ja, weet je, zo moet je denken. Dan vraagt hij jou op de podcast, snap je? Precies, uiteindelijk gebeurt dat altijd zelfs keer. Ja man, maar dat is het, if you want to be treated like, of wat was het nou? Ja, ik weet het even niet meer. Maar in ieder geval, als je
Als je als fan behandeld wil worden, als je niet als fan behandeld wil worden, moet niemand je ook niet iemand als celebrity behandelen. Niemand neemt jou serieus als jij als fanboy komt. Ja. Niemand neemt je serieus. Ik heb dat al van jongs af aan geleerd van, joh, als ik iemand fan hard vind, cool vind, ik blijf... Die persoon vindt mij op een gegeven moment cooler. Ik zweer het je, die Mike vond mij in de gym cooler, zeg maar. Die, de chick, en die chick die begon een keer met mij te praten en al die shit, weet je. Dus, weet je, die guy vond mij kennelijk cooler dan ik hem misschien cool is. En dat is omdat ik ook mijn eigen confidence heb, mijn eigen aura dat heb. Dat is het. Je moet wel jezelf blijven. Juist. Je moet niet helemaal anders gaan doen voor iemand anders. Juist. Maar dat is het. Maar dat wat je net zegt is ook heel interessant. Van, dat is een voorbeeld van, maar ik heb het later wel even over. Maar in Nederland, maar ook gewoon in de wereld, zijn zoveel jongens met zo low self-esteem, zo niet zelfverzekerd. Ze worden in de hokjes geplaatst. Heel veel psychologische problemen, man. Wat vind je daarvan dan? Wat denk je dat daarvan de oplossing is, als ik het zo Andrew heb. Tate. Yes. Nee, kijk, weet je wat het is met Andrew Tate? Hij is fucking hard en... Yeah. Vooral business-wise vind ik die man heel hard. Yeah. Ik kan wel begrijpen dat heel veel mensen zijn shit soms te letterlijk nemen, weet je, die jongeren. En dat kan misschien een gevaar zijn, vind ik niet, maar je weet toch wel, van bovenaf misschien vinden ze van wel. Yeah. Maar... Hij zegt heel veel dingen wat wel echt gewoon hard is, zoals die masculine energy en vooral dat stukje met vrouwen, mannen. Heel veel mannen zijn al sims, weet je. Heel veel mannen die zien vrouwen groter dan hunzelf. Ja, en ik had al van jongs af aan, ik durfde in de club te gaan en ik durfde iedereen aan te spreken. Ja. Ik kreeg genoeg afwijzingen, genoeg klappen in het gezicht. Ja, maar ik heb al jongs af aan geleerd om altijd af te stappen op chicks, weet je. Omdat dat heel eng is. Het is gewoon heel eng, want je weet... Je kan voor schut worden staan bij je vrienden, maar door dat continu te doen, bent het. En ik denk als man zijnde moet jij die dingen continu ervaren om ook dingen te durven doen in het leven. En heel veel mensen schuilen zich achter social media, waarom juist die hele masculine energy weggaat. Wij als mannen, wat hij zegt is, je moet conqueren, wij zijn gemaakt om te heersen. En, ja, als jij vanaf jouw laptop of vanaf jouw telefoon veilig voelt, er is geen moment meer van heersen. Weet je? En mensen verstoppen zich achter hun internetidentiteit. Ik ken genoeg guys die heel stoer zijn op Instagram, maar in het echt zijn het gewoon super. Dat is wel grappig. Ook mensen, guys met geld, echt gewoon, daar heb ik het over 30, 40 miljoen op in de zak. Als het sukkels zijn nog steeds sukkels. Ja, en ik kon met 0 euro op mijn zak, kon ik de lekkerste chicks versieren. Ja. Ik was 22, ik had geen euro op zak, ik had de chick van 30 destijds. De lekkerste chick van de callcenter was het. Iedereen wou haar. Ja. Maar ik had de ballen om haar te fixen. Ik nam haar mee naar de lift, ik drukte haar tegen de lift aan, ik zoende haar en van een kwam het ander. Die chick haalde mij op in haar auto. Ik had seks met haar in de auto van haar ouders, dus... Dat is gek, hè? Weet je, ik had gewoon dat ballen altijd. Ja, en dat is het. En die guys van tegenwoordig hebben dat niet meer. Maar precies wat je zegt... En daarom moet je agressief zijn, kijk... Ja. Ik ben van mening, soms moeten mensen gewoon even hardhandig worden aangepakt. Ook haters moet je gewoon even soms gewoon even hardhandig aanpakken. Want liefheid... Red het ook niet meer. Nee, sowieso niet. Kom op, man. Nice guys, het eindigt nooit goed. Nee, het eindigt nooit goed. Kijk, bijvoorbeeld ook met chicks. Je moet weten hoe je met ze moet omgaan. Kijk, bijvoorbeeld, ik ben een guy. Ik heb altijd gezegd, tegen mijn vriendin bijvoorbeeld, van, yo, mijn succes gaat boven alles. Ja. Weet je, gewoon linksom, rechtsom. Als jij mij tegenhoudt, dan is het klaar. Ja, is precies. Maar goed, ik heb mijn standaard gezet, ik heb mijn statement gezet en zij heeft respect. Zij gaat er juist goed om. Zij gaat er juist goed om. Maar als guy zegt, oh nee schat, we gaan elke dag bellen, elke dag elkaar zien. Klopt. Zij denkt ook, oh, deze guy heeft niet meer te doen dan alleen ik. En dan worden vrouwen die heksen, dan worden die vrouwen die bitches die... Op andere shit gaat, je weet wel. Maar dat is het, weet je. Zij hebben ook zeg maar behoeftes, ze willen aandacht. Ze willen aandacht van een guy die, waar zijn tijd valuable is. Ja, je wilt geen aandacht van een guy die weet, oh dat is toch een junkie die zit echt waar, man. Dat is wel wat interessant. Maar kijk, daar komt weer het stukje tussen, ook met dat cold digger gebeuren. Ja. Kijk, mijn chick bijvoorbeeld. Heel eerlijk, we zeggen wel de scenario's van, stel voor ik kan met de fiets ophalen eerste date. Ze zegt, dat zou ik wel niet willen. Ik zeg, hoezo? Ze zegt, ja weet je, het is gewoon een stukje van weet je, als man moet jij overkomen als een man. Als je op de fiets komt, tegenwoordig is dat laat niet wat zien, snap je? En dat maakt niet uit. Kijk, weet je, no offense, mij boeit dat allemaal niet. Maar zij zei van, ik kan dat begrijpen
omdat een vrouw wil zich veilig voelen. Vroeger was veilig voelen dat jij als man op jacht ging en vreten ging halen, dieren ging killen. Tegenwoordig is dat financieel. Ja. Dus een goede auto laat zien, oh dit... Status. Nee, niet status, maar dat die man, oh hij weet, hij heeft zijn zaken in orde. Hij is een man, hij kan me van A naar B brengen. En veilig dus. Ja. Veilig, dat is wat een vrouw zoekt, veiligheid. En je hoeft haar niet de Gucci shit en al die shit te kopen. Je moet haar die veiligheid geven, dat je kan providen. Dat wanneer je op vakantie gaat, dan zeg ik, oké schat, ik heb het geregeld. Je hoeft niks zorgen te maken, neem je koffers mee en we gaan. Ja. Vrouwen houden daarvan. Ja, precies. En als jij dat als man nog niet kan, maakt helemaal niet uit, moet je sowieso niet beginnen aan een chick. Focus op jezelf. Ja. Maar doe het ook alleen bij de chick waar je echt van houdt. En ga niet als een sukkel geld spenden for no reason. Ja. Voor een pushje. En die pushje krijgen ze meestal daarna niet eens. Dat is wel het ergste. Ja. Ik kon echt met 0 euro kon ik de lekkerste chicks fixen. Dat was meer met talks en hun persuaden. Ja. Ja man, ja, je hebt gelijk. Het is wel echt zo, zeg maar. Kijk, heel veel mensen zeggen bijvoorbeeld als Tate, ja, hij praat onzin, maar dit is echt die principe. Hij heeft geen waarheid, man. Alleen, ik kan begrijpen dat mensen zo dom zijn dat ze het heel snel offenses nemen van ja, en omdat het vers van de realiteit. Ja, maar als je hem echt begrijpt en diep understanding hebt, bro, heeft die man gewoon compleet. En als je toepast, leeft het beste leven. Ja, man. Maar ook bijvoorbeeld wat hij zegt, kijk, als wij als mannen met elkaar zijn de hele dag. En wij zijn op jacht. Weet je hoeveel testo wij krijgen? Hoeveel energy? Maar als ik bijvoorbeeld bij mijn chick ben en ik ben met haar een 2 dagen, 3 dagen, ik merk mijn power staan weg. Ik word wat liever, ik word wat. Dat is echt zo. Weet je, softer, zeg maar. En wij als mannen moeten omringd zijn met andere wolven. Dat is echt zo. Om vooruit te komen, weet je. En dat is wat hij zegt, dat die rebel in jou. Die moet je kunnen activeren, maar een vrouw, als je te vaak met een vrouw bent, stel voor heel veel guys zijn de hele dag met hun chick. De hele dag. Ik kan niet ondernemen met mijn chick, dat gaat niet. Ja, omdat afleiding ook. Ik ben dan in mijn wolfstand. Ja. En in mijn wolfstand kan ik geen vrouw hebben, want de vrouw, bij mij gaat de vrouw huilen als ze met mij zou moeten werken. Ja. Of jij moet echt een man wijf zijn. Ja, want je en moet dat fucking voor uren maken. Nee, dat, maar je moet tegen die druk kunnen, man. Ja, bijvoorbeeld, je moet tegen druk kunnen. Kijk, bijvoorbeeld, die man, hij kan tegen druk. Ja. Die man is net een muur. Ik zweer het je, kan fokken. Hij is echt een muur, zeg maar. Maar zo iemand moet je hebben. Ja, en een chick niet. Ja, een chick niet. Een chick die weet je. Maar dat is ook allemaal emotie, toch? Allemaal emoties. Ze zijn emotionele wezens. Ja, cool. Dat moet je ook respecteren. En je moet dat... Kijk, mijn vrouwtje, zij kent haar plek en dat is ook belangrijk. Ook in de business, weet je, hij kent zijn plek, ik ken mijn plek. Ja. Maar als jij met een hij kent zijn plek, de cameraman. Ja. Als de cameraman in één keer hier gaat zitten en in één keer podcast overneemt. En ik ga opnemen. En jij denkt, what the fuck man, ik was toch hier podcast aan het opnemen? Ja. Snap je, daar gaat het al mis. En heel veel relaties hebben die shit. Juist. Business relaties ook. Ja. Men kent hun plek niet. Merk je ook, want daar zit ik best wel veel mee te struggelen de laatste tijd. Als ik zo kijk in de maatschappij, of als ik hier loop in Amsterdam. Dat echt zoveel mannen zijn gewoon vrouw geworden en vrouwen zijn gewoon man geworden. Ja, bro, kijk. Het is gewoon andersom, weet je. En dat wil de maatschappij, want dan is er meer controle. Ik heb een theorie waarvan ik denk van, weet je, in het christendom en in de islam staat. Mm-hmm. Dat ooit de antichrist komt en duivel, et cetera. Mm-hmm. Ik denk dat vrouwen de duivel zijn. Mm-hmm. En het klinkt heel gek, maar als je kijkt naar geschiedenis. De vrouw Eva heeft destijds een appel gegeten wat niet mocht. Mm-hmm. Daar is een hele ellende door ontstaan. True, dus als je kijkt naar history en nu weer, is misschien is er een force of een vrouw achter de schermen aan touw aan het trekken die fucking de macht wil overnemen. Ik weet het niet. Ja, maar vrouwen zijn machtig tegenwoordig. Nu wel, ja. Zonder grap, vrouwen hebben macht. Ja. Kijk hoeveel guys geld spenden, maar ook gewoon rijke gasten. Vrouwen hebben de macht. Voor geld, voor niks, voor poep. Ja, je hebt gelijk. Terwijl ik denk van, joh, weet je, kijk, als jij een valuable vrouw, prima, die heeft in een bepaalde area macht, maar ook niet tot een staat van, nee. ik kan zonder een vrouw, ik kan koken, ik kan schoonmaken, ik kan wassen, ik kan strijken, ik kan geld, ik kan alles zelf. Ja. Dus ik heb in principe geen vrouw nodig, maar ik wil wel kinderen, ik wil een gezin, ik wil van iemand waar ik van hou en waar we een partnership op kunnen bouwen en... Maar ik wil niet zomaar een vrouw, weet je, omdat ze lekker eruit ziet, ja, what the fuck. Oké, maar dat is wel interessant, dus jij zegt oké, dus jij denkt dat nu eigenlijk allemaal terugkomt op deze manier. Ik heb zelf de Bijbel nog niet gelezen, ik ben wel verplant, ik ben in Bali, want ik 100% doen.
Maar het is wel interessant, want je ziet wel echt dat vrouwen... Vrouwen nemen over, man, bro. Ja. En het is best eng. Kijk, het is ook eng. Het is ook eng. Ik heb wel eens dingen meegemaakt, ik ga er niet te diep op in, maar je moet soms... Stel je voor, hè, je bent met een vrouw en ze zegt van, oh, ik voel me aangerand of zo. En dan claim je dat je kan niks meer zeggen. Precies. En dat vijf keer kijk naar de voice en al die bullshit, weet je, van alibi, dit, dat. Yo, weet je, als een chick, ik heb vaak genoeg meegemaakt, een chick kan haar keuze zelf maken. Klopt. Als zij niet op haar knieën wilt, prima, dan niet. Ja, denk je ook dat bijvoorbeeld, kijk, ik ga niet te diep in op die boos in voordat wij helemaal worden gehaat en gecanceld. Het boeit me eigenlijk niet, maar denk je ook dat Ali B, stel je voor een chick zou zeggen, nee, ik wil het niet, dat hij dan zo gaat forceren, zijn naam is helemaal niet nodig. Hij heeft dat niet nodig, man. Nee, daarom. Die man die kan elke chick krijgen die hij wil. Ja. En die gast heeft dat in principe niet nodig. Hij heeft geld, hij heeft zijn fame en al die shit. Hij heeft het niet nodig, maar dat is altijd achteraf. Yeah. Wanneer men denkt, kijk, het gebeurt ook alleen maar bij rijke mensen meestal, bekende mensen. Yeah. Het gebeurt nooit ook zo'n voetballer. Nee. Mandy of ik weet nee, niet. Nee, in Manchester. Ja. Mandy ook. Ja, Mandy en... Ja. Zelfde verhaal. Die gasten, weet je, zijn profvoetballers, zien er goed uit, hebben miljoenen. Wat denk je nou? Die gasten het nodig hebben om iemand aan te randen. Ja. Letterlijk. Alsof ik kan begrijpen als het een sukkel is, een enge junk op straat, yes, die nog nooit een chick heeft gebald. Maar denk je nou echt dat zo'n voetballer... Dat is het ook, man. Die man die zit zo en hij wordt al bewijzen van, weet je... Ja, ja, ik ja. Zou iets bedoelen. Nou, dat is het ook, want het wordt nooit een media hit als je een stuk ziet van, junkie in Amsterdam heeft een vrouw verkracht. Dat boeit geen ene dief, dat boeit niemand. Maar als je iemand naar beneden kan halen... Ja, dan is het natuurlijk wel interessant. Daar gaat de wereld over. Kijk, nieuws is ook een business. Ja, ziek. En de nieuwsbusiness is om die headlines gek te houden. Ja. Weet je, het is gewoon clickbait. Nooit positief. Het is clickbait en het is altijd negatief. En ja. het effect daarvan is dat jij heel veel mensen tegen elkaar gaat krijgen. De freedom of speech is er niet meer. Nee. Waardoor je moet oppassen met wat je zegt, omdat mensen zich dan heel snel aangevallen voelen. Ja. Kijk, ik ben getint, donker, een beetje donker, nee. Maar als iemand tegen mij zegt zwart, dan zeg ik ja, man, en nu? Als iemand zegt je bent fucking zwart, ja, bijvoorbeeld, hè? Ja. Of je bent een neger, of je bent dit of dat, oké, ja, en nu? Ja, denk dat je mij pijn doet? Yo, ik snap slavernij fucked up vroeger wat er is gebeurd. Ja, ik heb die shit niet meegemaakt, dus ik kan daar niet. Ja, ik kan begrijpen dat heel diep zit bij heel veel mensen, maar ik als getinte jongen, weet je, als ik in mij, ik heb ook gewoon die genetics, laat ik het zo zeggen, mij ga je daar persoonlijk niet op aanvallen, omdat wat jij zegt heeft geen effect op mij. Ja, precies. Weet je, ik neem het niet persoonlijk, het is jouw probleem, jij hebt een probleem, jouw frustraties en die wil jij uiten naar mij toe. Ja. Dat is het eigenlijk. En als jij die ability hebt om door mensen heen te kijken, ja, dan neem je dingen niet persoonlijk. En dan is die hele propaganda met van oh, hokjes, dit, dat, aanranding, bestaat niet. Nee. Want je neemt het persoonlijk. En tuurlijk, als een chick nu hier zit en in gekke gas grijpt haar en doet shit, en het is echt zo, is fucked up. Dat keur ik nooit goed. Dat is ook niet nooit zo, maar dat is exceptions don't make the rule. Maar als het is geweest uit vrije wil, wat je ook terug ziet bij The Voice, en het is gebeurd omdat Ali zei van, of Pietje zei van, ja, weet je, we begonnen te zoenen. Je begon al te zoenen, weet je. Ja, ander toch, dat is toch normaal? Ja, dat is echt zo. Nee, kijk, wat jij net ook allemaal zegt, al die voorbeelden. Ik denk dat alles terugkomt op inderdaad dat vrouwen op dit moment de macht proberen te pakken. En dat lukt zo nog best wel aardig. Klopt. En dat daarbij ook gewoon hoort dat mensen zoals jij en ik, die gewoon hun mening uitspreken, die niet helemaal politiek correct zijn, die niet links zijn, maar heel veel eerder rechts. En die gewoon hunzelf zijn en die eigenlijk gewoon proberen mannen weer man te laten zijn in de zin van ga naar de sportschool, wees een man, conquer the earth, noem maar op. En ook qua business, op elk gebied eigenlijk. En vrouwen weer vrouwelijk laten zijn. Dat is niet waar de maatschappij heen wil. En je ziet het vooral in het Westen ook, dat ze proberen over te nemen. Ik denk dat dat ook gewoon met de reden is om gewoon die vibeheid te hebben. Dus dat wij echt gewoon, wij als mens, en dit kan misschien ook terugkomen weer in het boek van de Koran en van de Bijbel, van het einde van de wereld is in zicht. Ja, ik denk dat dat het einde van de wereld is, wanneer mensen, koppels, man, vrouw, van zichzelf afscheiden en iedereen wordt individualist of individueel.
Ja, daarmee eigenlijk is het hele mensen voortplanten. Voortplanting wordt heel lastig. Kijk bijvoorbeeld ook een dingetje, daar ben ik heel erg conscious van. Is, ja. Kijk, seks wordt ook heel erg gepromoot deze dag. Het is stoer, is cool, dit en dat. Ik heb veel gedaan in mijn leven. Ik heb veel gehad en ja. Ga je vertellen, er is niks stoers aan. Want het is letterlijk jouw masculine energy die je weg verspilt, ook met rukken. Ja. Dat verspil je omdat daar zit zoveel life energy in, want je moet je voorstellen dat jij een fucking kind met die shit produceert. Ja. En ik merk wanneer ik 3 maanden niet ruk, no fab en geen seks, maat, ik zit op een bepaalde state of mind. Ik controleer mijn gedachten, ik ben master of my consciousness en dat komt, ik heb life energy. Juist. En als jij dat kan masteren, ook voor de jonge kijkers, die mensen, jongeren, guys die kijken, zorg dat je die shit mastert, want seks is niks bijzonders. Seks is gemaakt om een kind te baren en that's it. En tuurlijk, het is lekker, tuurlijk, het is soms nice, tuurlijk, het is soms een relief, maar je moet daarin een balans zien te vinden en je moet het als een hele andere shit zien. En ik heb dat best wel gemasterd, nog niet helemaal, maar... Het heeft fucking veel benefits. En doordat alles wordt gesexualized, krijg je hele weak people. Seks, oprecht, guys die de hele dag fappen, seks, dit, dat. Hun energy is zo low. En wanneer je dan ook nog op social media komt, wat gemaakt is om jou verslaafd te maken, dopamine hit, je zit vast, dan zit je extra vast in die platform. Omdat jij, je wilt je goed voelen. Mm-hmm. En daardoor zitten heel veel mensen in die... in die low self-esteem en heb je juist weak guys. Het is allemaal geprogrammeerd om ons weak te maken. Ja, je kent toch wel het cirkeltje van weak man of weak times create... wat is een weak... Nee, sorry. Good times create strong man create good times, good times create weak man create hard times. Klopt. Als je dat cirkeltje even erbij pakt, die ken je wel toch? Ja. Als je nu hebt, hè, er zijn heel veel weak men, dan komen er dus hele zware tijden aan. En dat zien we ook, weet je, de inflatie, recessie. Inflatie, kijk ook met dat soort dingen. Kijk, mensen zijn nu in nu sta je op het punt, nu kun je geld pakken. Ja. Maar je moet ook, wat die Tatum voor zegt, je moet ook die energy hebben. Je moet die, geloof me, ga niet fappen, ga niet rukken. Doe het 2 maanden lang, je krijgt op een gegeven moment ook die kracht en geloof. Je hebt dan ballen, maar als je elke dag in die lowest self-esteem zit, ja, het is heel moeilijk om actie te ondernemen. Maar ja. Uiteindelijk, je gaat dieper en dieper zakken als jij nu nog steeds geen acties hebt tot online ondernemen. Kijk, het is geen fabel meer. Het is straks, alles gaat online plaatsvinden. Ja, letterlijk, dat is... Kijk, ik ben iemand, ik kijk naar de economie. Waar gaat de economie naartoe? De economie is al zo ingepland dat alles gedigitaliseerd gaat worden. Ja. Kijk naar de shawarma man, kijk naar al die mensen die zijn achtergelopen. Die gaan allemaal hun business kapot krijgen. Waarom? Ja. Ze gaan niet mee met de innovatie. En de innovatie gaat zo snel. Juist. En als jij nu niet meeloopt, als jij nu niet weet hoe jij een Bol.com account moet opzetten, hoe jij een product vanuit China kan inkopen. Als je die dingen niet kent nu tegenwoordig, en je weet hoe je een webshop moet bouwen, advertenties moet runnen. Al die mensen die skills nu niet hebben, die gaan straks over 5 jaar... die gaan het zwaarst krijgen, man. Ja. Dit zijn straks basic skills die je nodig hebt om te overleven. Ja. Letterlijk basic skills. Letterlijk die skills heeft mij letterlijk staande gehouden en heeft mij laten groeien. Als ik die skills niet had, nooit al als ik te arrogant was om te leren. Bro, ik zou niet weten waar ik nu was. Ik denk echt in een diepe gat. Ja, ik snap je. En we zijn nog maar in 2022, laat staan als we 2025 zijn. Dus wat zeggen we tegen de volgers? Ja, weet je... Begin te ondernemen. Begin actie. Online. Begin actie. Jezelf te masteren. Begin skills op te bouwen. Luister naar Alex. Pak een course. Weet ik veel. Weet je, ook heel veel mensen zijn bang om 1000 euro te investeren. Ja, ik bedoel, bro, jij wilt 10.000 verdienen per maand. Hoe kan 1000 euro jou tegenhouden? Jij wilt 10.000, maar 1000 euro houdt jou tegen. Daar kan je toch niet verwachten dat je 10.000 gaat verdienen. Maar dat is ook een goede investering. Maar ik ga naar de sportschool. Ik wil kas worden. Ja. Maar ik wil niet gymmen. Nee. Maar ik wil niet die sacrifice maken om meal preps te maken. Ik wil niet gezond. Nee, ik wil gewoon nog McDonald's eten. Ja. Hoe de fuck kan je verwachten dat je dan fucking een kas wordt? Juist. Maar mensen zijn... Mensen kiezen altijd voor korte termijn, man. Ja, man. Het is echt... Als je iets echt wil, dan moet je daar gewoon voor gaan, weet je.
ook al als je deze podcast al kijkt, dat is al één actiepunt, maar je moet hierna wel gaan doen. Uitvoeren, man. Je moet nu na deze show denken van, hé, maar ik ben of een sukkel, of ik moet mijn leven veranderen, want deze guys, bro, weet je, je hebt mijn levenservaring niet gehoord. Ja. Ik kom van poep, ik kom van letterlijk, ik heb nooit handouts gehad, mijn ouders hebben mij niks gegeven verder, ik ben verwend als kind, wat juist het grootste gevaar is geweest. Klopt. Want ik had geen verantwoordelijkheid en toen moest ik mijn verantwoordelijkheid krijgen. Kon ik niet mee omgaan, want mijn ouders hebben mij nooit een handout gedaan, hebben mij geen euro. En mijn ouders waren niet rijk, ze waren ook niet middelklas, gewoon normal, gewoon simpel. Gewoon, we hadden gewoon een huis, we hadden gewoon, ik kon krijgen wat ik wil, maar tot een bepaald niveau, weet je. En mijn ouders kennen geen wealth, mijn ouders kennen geen succesvolle mensen, weet je. Toen ik daarover praatte was het allemaal maar vaag en raar en al die shit. Ja, dus weet je, ik kom van poep, man. Ik kom uit de ghetto, oprecht uit de ghetto. In Enschede heb ik in de ghetto gewoond. Dat is de ghetto van Enschede. Ik ben omringd met alleen maar small-minded people. Die ik ook allemaal niet meer spreek en zijn allemaal nergens. Nee. Ja, man, dus ik heb uit die shit gevochten. Dan kan jij dat ook, weet je. Hun kunnen het ook. Mensen die nu kijken, jij kan het ook. Het is letterlijk... Je hebt letterlijk geen excuus. Ik ben letterlijk het grootste voorbeeld van de guy die slechtste VMBO-kader, school drop-out, 18 jaar, van alles gedaan, gefeest, rare shit meegemaakt. Ik kom uit een boerenplek eigenlijk, waar ondernemen, vooral online, is gewoon letterlijk alien taal. Ja. Dus weet je, ik heb het allemaal zelf moeten doen, man. En de road was hard, het was hard, maar ja, uiteindelijk zijn we er en zijn we door blijven gegaan. Ja, ben ik doorgegaan en ben ik nooit op gaan geven, man. Juist. Mooi. Hoe hard het ook is. Ja, maar dat is het, weet je. Hoe hard het ook is, hoe vervelend het ook is. Het is allemaal korte termijn, want je kan eruit komen. Het is zeg maar, je hebt een tunnel en je moet altijd denken, er is einde, er is licht aan de tunnel. Maar men zit zo in hun hoofd van, er is geen einde. Dit is het. Maar het is ook geen einde als je in diezelfde red zit, want dan doe je alleen maar dit. Er is geen eind. Er is pas een eind wanneer je iets durft te doen. Wanneer jij iets nieuws probeert. Want dan zie je op een gegeven moment een andere route, een andere eindpunt. Juist. Jouw eindpunt blijft hetzelfde als jij. Pssst, dat is elke dag hetzelfde. Dan weet je gewoon bij over 40 jaar. Ja, 9 tot 5. Oh, corona hit, baan gaat weg. Oh, maar ik heb gestudeerd. Joh, studie is niks meer waard. Net zoals toen corona gebeurde. Ik kan gestudeerd zijn. Oh, je baan was weg. We moeten schrappen. Je bent geen euro meer waard. Ja. Je diploma is niks waard. Klopt. Ja, mooie dingen, man. Ja, ik wil je heel erg bedanken voor je tijd. Ja, sowieso. De fucking zieke motivatie en tips en inspiratie die je hebt gegeven. Ik denk dat mensen echt wel wat aan hebben. En daar ging het uiteindelijk om. Juist. We willen onze message geven. We willen onze inspiratie geven. Dus thanks, man. Ja, man. Eens gelijk. Je hebt wat moois neergezet. Mooie setting. Ja. En ik denk dat het belangrijkste is dat wij ook gewoon gasten als state... Weet je, wij dan op kleinschalig niveau ook meer die message naar tuurlijk, en dat wij op een gegeven moment gecanceld worden, dat is ook meer dan logisch. Ja, man. En dat vind ik ook niet erg. Ik bedoel, laat het maar gebeuren, het is jammer. Maar dan weet je genoeg, snap je? Ze willen ons silencen. Ze willen mensen die de waarheid spreken gewoon silencen. Want die brengen het grootste gevaar. Precies, man. En gewoon doorgaan met wat je doet. En uiteindelijk gewoon is het belangrijk om die message. Gewoon doen wie je bent. Ik ben dit, jij bent dit. Ja. En ik kan niet veranderen omdat ik het niet ben. Ik kan het niet. Ik kan niet politiek zijn. Ik kan niet lief zijn tegen mijn volgers. Van jongens, weet je. Geloof alleen in jezelf. En daar komt alles goed. Nee, voor gek. Je moet daar naast je fucking werk doen. Het is gewoon fucking uit die comfort gaan. Het is gewoon heel simpel wat jij net zegt. Je hebt die tunnel. Maar je hebt gewoon de mensen die nu bijvoorbeeld kijken. Die doen gewoon een bepaald iets. Maar als ze niet veranderen. Dan halen ze hun droomleven niet. Wij willen alleen dat mensen eigenlijk hun droomleven behalen. Als je erover nadenkt. En dat doe je door die verandering aan te geven. En dat doen we op een harde manier. Zodat mensen wakker maken. Dus dat is alleen maar goed. Kijk, ik adviseer echt om Grant Cardone te kijken. Want die guy. Hij heeft me echt jonge dingen geleerd. Bijvoorbeeld, ik had mijn eerste brand gestart. En dat was uiteindelijk een failure geworden. Mm-hmm. Maar uiteindelijk, door al die tegenslagen. Ik ben iemand als er een tegenslag is. Er is een gezegde van, if your back is against the wall, then break it.
weet je. En dat is de mentaliteit die ik altijd heb. En ik weet nog heel goed toen ik 10x las. En in die boek vertelde hij, if you want to make money, 10x things. Je moet je pijplijn vullen. En je weet het pas wanneer je zoveel effort erin hebt gestopt, zoveel volume, of het werkt of niet werkt. En een voorbeeld daarvan was, ik verkocht destijds vaporizers met CBD-olie. Dat was mijn eerste brand. Ja. En ik ging het aan coffeeshops of smartshops ook het verkopen, hier in Amsterdam. Mm-hmm. Maar we belden en letterlijk toen we gingen bellen, letterlijk, het werkte niet. Dus het was één optie en dat was gewoon langzaam. Want ik geloofde in het product wat we verkochten. Ja, ik ben toen letterlijk met de destijds compagnon auto ingepakt, kofferbak vol met alle producten. Zijn we hier naar Amsterdam gegaan. En we zijn gewoon letterlijk gewoon op de man, zonder plan, gewoon naar die mensen toegegaan. Yeah. En het eerste was, we komen bij de eerste smartshop en ze spreken Engels. Mm-hmm. Maar je moet in dat soort scenario's, en daar ben ik gewoon heel goed in, is ik kan me adapten heel snel. Ik ben net water, ik ben vloeibaar. Weet je? Als ik op dat moment Engels moet lullen, praat ik Engels. Yes. En letterlijk op dat moment, die dag hebben we iets van 4k verdiend. Puur uit de comfort gaan en geloven dat die shit wat wij verkopen, de shit is. Dat is het, man. En ik zag gewoon, uiteindelijk, ik kom bij een coffeeshop of smartshop, die guy had 10 smartshops, allemaal van hem hier in Amsterdam. Bij de beste staat. Hij zegt, oké, weet je wat? Ja. Doe maar zoveel mogelijk en we zetten hem in elke smartshop. Dat is wel heel leuk. Ik wist niks van business, B2B verkoop. Nee. Maar ik had alleen het geloof. Ik had de ballen om op iets op te stappen of af te stappen en te zeggen, joh, mijn shit is de beste. En dat allemaal door 10x, man. Door die shit te lezen. Mm-hmm. Die man, zeg maar, als ik naar hem kijk, geeft mij zoveel view. Omdat, ja, die man, ik zie dat hij ook zijn struggles heeft meegemaakt, weet je. En hij is niet van de, kijk, Tony Robbins is heel erg van dat self-belief en dat is ook belangrijk, maar gewoon te veel zweverige shit. En Grant is van oké, you're poor, you're fucking poor. En dan is het van ja man, ik ben een fucking arm, wat doe ik, weet je. En ik hou van die mentality. Hardheid, want dat is belangrijk. Ik ben zelf heel hard op mezelf en hardheid maakt mij. Mij maakt het, weet je. Mij maak je niet, als ik mij kut voel of slecht voel. Ik ga niet tegen mama zeggen van, oh, ik voel me kut. Ja, mijn ouders zeiden altijd van, ik was stil. Want als ik ziek was, ik heb Mexicaanse griep gehad. Maar ik was stil, ik zei niks. Ik was ik hield het in. Men hoeft niet mijn struggles. Want het helpt niet als mijn ma zegt, oh. Dat is het. Het helpt niet, het maakt het erger. Het is juist van, dat mijn pa was een man. En daarom dat die masculine energy, hij was altijd van, ik zat op motocross, hè, en ik heb daar zoveel angst voor door. Hij zegt, en dan breek je fucking been. En dan? Ja. Dan weer opstaan en doorgaan. Dat is die mentality die ik heb gekregen door mijn pa. Acht jaar heb ik die sport gedaan. Ik heb mensen voor mijn neus zien doodgaan. Ik heb op een baan heb ik mijn been en kuitbeen die dag gebroken. Het jaar erop, in diezelfde baan, ben ik eerste geworden. Ja, dat zie ik. Weet je wat ik bedoel? What doesn't kill me makes me stronger. En ik hou van die hardheid. Ik hou van. En je moet daarop van houden. Weet je, mensen houden wel van hardheid. Het is mijn kick. Het is een verschil. Maar bro, dat is toch ook precies wat jij zegt. Mensen houden daar tegenwoordig niet van. Want anders zouden mensen juist goed gaan op onze content. Juist. Maar mensen zijn gewoon, of mannen eigenlijk, zijn gewoon pussy geworden. Hoeveel 19-jarigen die ik spreek, toen ik jou voor het eerst sprak, ik merkte ook die keizer confident, spraak goed, mannetje. Mm-hmm. Ja, ik vind dat hard, man. Dat je niet denkt, oh, weet je hoeveel? Van scheid, bro. 18, 19-jarigen. Fucking bang. Yo, ik eet je niet op. Nee. Onconform, maar ook gasten die ouder zijn dan mij of mijn leeftijd. Ja. Ze zien er heel stoer uit op social media, maar dan spreek je ze in het echt. Fucking awkward guys. Ja. Durf je niet in de ogen aan te kijken. Je hebt geen skills eigenlijk. Geen skills, weet je. Maar die hebben wel geld verdiend. Ja. We hebben totaal geen mensen skills. Maar dat is omdat het tegenwoordig zo makkelijk is om geld te verdienen. Precies. En dat is ook het gevaar eigenlijk. Het gevaar. Je hebt nou gewoon stupid people with stupid money. Ja, klopt man. Ja man, ik... En ook daarom bijvoorbeeld Tate, ook aan hem kan ik relate. Kijk, die guy heeft ook gevochten. Ik zie, daarom hou ik ook van Grant Cardone. Dat is echt zo. Dat zijn allemaal mannen die gevochten hebben voor hun succes. Het is niet zo'n... En ik zie dat hun
door hun masculinity, of hoe je dat ook zegt, dat hun daarom ook zo ver zijn gekomen. Als hun dat niet hadden, waren ze nergens gekomen. Ja. En doordat de wereld zo easy is geworden, wordt dat ook een beetje vergeten, wordt dat ook een beetje van vermeden, weet je. Omdat ja, maar daarom wordt hij toch ook gecanceld? Klopt, klopt. Maar hij heeft het wel gek gedaan, man. Man heeft gewoon al andere platformen die jij groot maakt. Klopt. Het is wel erg hoeveel invloed hij nu heeft. Dat is ziek. En wat nou heel vet is, is er heeft nou een shift van doordat Facebook en zo hem heeft gecanceld, zie je nu dus eigenlijk dat zeg maar freedom of speech is beperkt. Hun laten nu echt zien van freedom of speech is gewoon accepteren wij niet. Ja. Waardoor je nu weer een hele kant krijgt die denkt fuck deze hele organisatie. Het is echt een revolutie eigenlijk. Precies. Ja. En doordat hij ook nou die mensen laat bewegen terwijl hij er niet is. Ja. Weet je, door hij heeft die shit echt op. Hij is echt. Hij, kijk, weet je waarom? Kijk, die AI die is zo ingesteld, dat is gewoon een robot die data verzamelt. En wat jij kijkt is wat jij vaak kijkt is wat je ziet. Ja. En hun kunnen dat niet aanpassen. Hun kunnen niet in één keer veranderen van oké, AI-model wordt veranderd. Dat kan niet. Dat kan gewoon niet, omdat het een robot is. En die robot ontwikkelt zich door alleen maar meer data te verzamelen. Als jij er nu mee gaat knutselen, dan is hij niet meer aan het ontwikkelen. Dus hij kan niet gestopt worden. Hij heeft echt een glitch gevonden. Ja, dat is erg hoor. Glitch in de matrix. Ja, echt, hij heeft echt een glitch. En die guy is echt slim, man. Ja, hij is gewoon een zieke marketeer, weet je. En heel veel mensen zeggen, ja, ik ben het eigenlijk niet met hem eens en dit. Maar hij praat echt facts en hij heeft gewoon... Maar je moet ook een beetje door zijn... Kijk, ik heb wel eens zijn Tate Confidential gekeken. Ja. Die video's. Soort YouTube. Vlog, zeg maar. Bro, die mannen zijn zo sarcastisch. Ja. Zeg maar. Maar men neemt het te serieus, man. Maar hun zeggen gewoon mannen onder elkaar die gewoon sarcastisch... Ja, hij is wel sarcastisch, weet je. En... Ja. Maar men heeft niet de capaciteit om daar in te kijken, maar ja, weet je, fuck it. Is zo. It is what it is. It is what it is. Ja man. Ja man, mooie dingen. Ja zeker. Ik weet je, ik dacht ik laat je even nog een feit praten. Ja, ik bedoel, we hebben vandaag denk ik heel veel value gecreëerd. Dus ik hoop dat mensen wat aan hebben. En ik bedoel, bedankt voor je tijd. Geen punt. Dit was dan weer voor de Push to the Limit podcast. Ik zie je bij de volgende keer.